Zo zijn er verhalen bekend waarbij criminelen een soort stof van deze plant in je gezicht uitblazen waardoor je willoos wordt. En het dus veel makkelijker is om alles van je te stelen en je zelfs meewerkt in het proces. Solanum letale. Lethal. Dat betekent dodelijk. Kijk, en daar heb je hem. De Dullebezien, oftewel de wolfskers. Ja, giftige planten spreken nou eenmaal enorm tot de verbeelding. Al heel erg lang, want dit boek is meer dan 400 jaar oud en staat helemaal vol met giftige planten. En het is niet zo gek, want giftige planten zijn veel meer dan planten waar je ziek van kan worden, waar je dood aan kan gaan. Want giftige planten kan je ook gebruiken om mee te kunnen vliegen of om jezelf mee te nemen naar een andere wereld. Indrukwekkend, hè? Ja, vandaag begeven we ons aan de duistere kant van alles wat bloeit. Want sommige planten in Nederland zijn zo giftig dat ze je brandbladen kunnen geven en zelfs beroemdheden kunnen vermoorden. Dus je bent gewaarschuwd. Deze grote jongens achter me, dit zijn berenklauwen. Die zijn best wel beroemd als een giftige plant. Ze zijn ook zo gehaat dat op Europees niveau is besloten dat mensen berenklauwen moeten verwijderen. Dat komt omdat de grote berenklauw niet inheems is in ons land. Hij hoort hier niet thuis en hij is wel gevaarlijk, dus zijn gemeentes verplicht om ze te verwijderen. Maar toch is die berenklauw niet zo gevaarlijk als dat de meeste mensen denken dat hij is. Want het venijn zit namelijk van binnen, het is het sap. En als je het sap op je huid krijgt en vervolgens kom je met je huid in de zon, dan krijg je brandbladen en die kunnen best ernstig zijn. Ook moet je het sap absoluut niet in je ogen krijgen, want daar kan je blind van worden. Maar zolang je de plant niet beschadigt, is er niks aan de hand. Hier ben ik op zo'n plek waar de berenklauw is verwijderd. Nou, verwijderd is misschien een groot woord. Ze hebben ze gewoon gedeeltelijk platgeslagen. En dan pas wordt het echt gevaarlijk, want nu komt al dat sap eruit. En kinderen en honden die hier tussen gaan spelen, die kunnen dus echt gewond raken. En je vraagt je dan af, wat is eigenlijk beter? Dit doen of de plant gewoon laten staan, zodat iedereen hem herkent en die ook gewoon minder gevaarlijk is? Hier groeit een zusje van de berenklauw en ze ziet er heel onschuldig uit, maar is eigenlijk vele malen gevaarlijker. Ze staat ook op een gevaarlijke plek, dus ik pluk even een takje. Oké, die neem ik mee naar beneden. Zo, en die plek is niet alleen gevaarlijk vanwege al de razende auto's, maar ook een beetje vanwege deze plant. De gevlekte scheerling. Hij heeft zijn naam te danken aan het feit dat hij vlekjes maakt op de basis van zijn stengel. Maar wat ook typisch is, dat zijn de bolle zaadjes met die ribbels, zoals je die hier ziet. En er is iets geks met deze plant. Niet zozeer hoe giftig die is, maar de plek waar die groeit. Want hij komt altijd al voor in Nederland, alleen de laatste jaren is hij bezig met een bizarre opmars die hij specifiek via de middenberm van snelwegen doet. En eigenlijk niemand weet waarom. En het was best wel lastig om zo'n plant te vinden, want wij willen zo'n plant even plukken en laten zien. Maar we kunnen niet met de camera naar de middenberm toe. Dus we hebben echt letterlijk een heel eind moeten rondrijden voordat we uiteindelijk een exemplaar vonden op een plek waar we hem konden plukken. Maar goed, we hebben hem dan. Want dit is namelijk één van de meest bijzondere giftige planten die we hebben. Want deze plant heeft namelijk heel veel historie. Deze plant is namelijk het ingrediënt van de gifbeker van Socrates. Socrates was een hele beroemde filosoof uit het oude Griekenland, maar hij maakte een paar essentiële politieke en religieuze fouten waardoor hij ter dood werd veroordeeld. En wat zo bijzonder is dat ze eigenlijk het hele proces van het ter dood brengen heel erg goed hebben geregistreerd. Er is stap voor stap beschreven hoe hij doodging. Wat maakt deze plant nou zo giftig? Dat is een stof die erin zit, genaamd coneïne.
En codeïne is zo giftig dat als je 0,1 gram binnenkrijgt, dan overleef je het niet. Door de opmars van deze plant ontstond er ook een beetje hysterie, want mensen vinden giftige dingen best wel eng. Maar het is een beetje raar, want zolang je deze plant niet opeet of het sap over je huid heen smeert, is er niks aan de hand. Er zijn zoveel dingen eigenlijk hartstikke gevaarlijk om op te eten. Als je de gewone vork doorslikt, ja, dan ga je ook aan dood. Maar toch doet niemand daar hysterisch over. Deze plant doet eigenlijk geen vlieg kwaad, totdat je hem natuurlijk plukt en opeet. Dus weet je wat, laten we hem gewoon met z'n allen staan en dan is er niks aan de hand. Dit is zonder enige twijfel wel een van de meest magische planten die we kennen. Dit is de wolfskers, Atropa belladonna. Dat klinkt al als een soort toverspreuk. Atropa was de godin die eigenlijk schikte over de leven en de dood. Zij knipte het levensdraadje van mensen door. En belladonna betekent mooie vrouw. En dat komt omdat als je het sap van de bes in je oog doet, dan worden je pupillen heel groot. En dat vonden ze heel mooi. En vandaar belladonna. En dit is één van de ingrediënten van de zogenaamde heksenzalf. Wat door heksen werd gemaakt en als ze dat dan over zich heen smeerden, dan konden ze vliegen. Nou, er zijn allemaal mythische verhalen rondom deze plant. Bijvoorbeeld de kroon van de plant heeft 5 punten, net als een pentagram. Nou, eigenlijk alles bij elkaar maakte deze plant heel bijzonder en hij is ook heel erg giftig. Nou, het was ook een van de eerste planten die ik als kind zocht, want ik was zo gefascineerd door dit ding dat ik hem wilde kweken. En toen ik hem uiteindelijk te pakken had, ik denk dat ik een jaar of 8 was en ik had er bessen aan, toen dacht ik van ja, als 7 bessen dodelijk is, dan kan ik er vast wel eentje eten. En dat deed ik dus. En gek genoeg heb ik er nooit wat aan overgehouden, maar ik weet wel dat die bessen dus lekker zijn. Ze smaken een beetje naar bosbessen en dat is wat ze nou exact zo gevaarlijk maakt. Want de meeste giftige bessen die we kennen, die zijn heel vies. Dus als een kind dat eet, dan stopt hij er gelijk mee. Maar deze bessen zijn lekker, dus je blijft dooreten met de dood tot gevolg. Giftige planten zijn natuurlijk niet alleen maar slecht, want heel veel gifstoffen kunnen ons ook helpen. Neem nou bijvoorbeeld die wolfskers, die wordt zelfs vandaag nog gebruikt in ziekenhuizen. En ook het gif van de vingerhoedskruid, een andere dodelijk giftige plant, is heel nuttig, wordt gewoon als medicijn gebruikt. En ze werken zelfs tegen elkaar. Want het gif van wolfskers zorgt ervoor dat je hart overdreven hard gaat slaan, waardoor je een hartaanval kan krijgen. En het gif van de vingerhoedskruid zorgt voor het tegenovergestelde, waardoor je hart steeds langzamer gaat kloppen, totdat je een hartstilstand krijgt. Dus technisch gezien zou je de ene plant tegen de ander kunnen gebruiken. Maar dat is wel heel gevaarlijk, tuinieren. Kijk eens, soms kan je voor een beetje magie zelfs terecht op een parkeerplaats. Dit is de doornappel of Datura stramonium. En dit is een plant waar een hele hoop mysterie omheen zit. Want dit zou één van de ingrediënten van de heksenzalf zijn. Maar aan de andere kant is dat ook gek. Want het is een plant die namelijk niet oorspronkelijk uit Europa komt. Dus hoe kan zo'n plant nou in een Europese hele oude zalf zitten? Dat hij speciale werkingen heeft, dat is zeker. Want hij wordt gebruikt voor allerlei doeleinden, waaronder als een hallucinerende drug. Maar er is nog iets heel vreemds aan de hand met deze plant. En dat is namelijk de naam Datura. Datura komt namelijk uit het Sanskriet en dat betekent zoiets als witte doornappel. En deze plant wordt al heel erg lang gebruikt in India. Het enige gekke is dat de plant langer wordt gebruikt in India dan dat in de westerse wereld Amerika bekend is. Dus hoe is het mogelijk dat een plant die eigenlijk van oorsprong alleen maar voorkomt in de nieuwe wereld al een hele lange geschiedenis heeft in Azië? Dus deze plant is echt op vele manieren omringd door magie. Zo. Zodra de zon ondergaat, gaat deze bloem ook echt magisch ruiken. De mensen die kuipplanten hebben thuis, die herkennen deze bloem misschien een beetje als iets wat ze kweken. Want namelijk de engelentrompet of Brugmansia is een zusje van de Datura. Alleen hangen de bloemen dan naar beneden. En deze plant is misschien bijna nog wel enger. Want van deze plant wordt namelijk een soort druk gemaakt. Er zijn allerlei geruchten over hoe je dat kan toedienen. Zo zijn er verhalen bekend waarbij criminelen een soort stof van deze plant in je gezicht uitblazen waardoor je willoos wordt. En het dus veel makkelijker is om alles van je te stelen en je zelfs meewerkt in het proces. Maar een nog enger verhaal is dat deze plant wordt gebruikt om je te veranderen in een soort zombie waardoor je levend wordt begraven. Ja, en kortom, deze planten, daar moet je dus geen grapjes mee maken.